Elke woensdagavond is er een nieuwe aflevering van Banken met Dree. Het vaste onderdeel van Dree Peters. Dree gaat ergens op een bankje met interessante gasten kallen. Dree, waar ben je vandaag? Ja, ik zit in de Sint-Oedilieberg, in de Roerparel. Maar het Roerparel is denk ik kijk, maar ik ga eens even volgen wat ze hiervan gemaakt hebben. Want die hebben hier eigenlijk een dorpshoes gemaakt. En dit is een model. Dan begin ik eerst even bij de wethouder Jan den Teuling. Janne, je zit in Roerdalen, zit je zo wiet gekomen dat je een optima forma burgerparticipatie hebt toegepast als het gaat om het gebruiken van gemeenschapshoezen. Ja, het allerbelangrijkste woord erin is dat we als gemeenteraad hebben gezegd van laat de gebruikers zelf verantwoordelijk zijn voor hun accommodatie. Dat is het. En gebruikers die dit hebben opgepakt. Je hebt het rijk opgepakt als college. Ja, nee, dat kwam van het college en voorstel naar de raad wordt dat. Hè. Ik heb dat in het scharen mogen hangen. Maar wat nog veel belangrijker is geen prestatie van het college, niet een prestatie van de raad. Er zijn mensen in de dorpen die dit hebben opgepakt. En dan moesten we gewoon handschoon, want die heeft het gedaan, niet wij. Oké, dan heb je dus op een gegeven moment een gemeenschapshuis dat op een andere manier geëxporteerd werd als nieuwe. En dan heb je lui voor nodig. Nou, dan heb je een voorzitter van de stichting gemeenschapshuis, Hans. We zijn een stichting, hallo. En Hans Derksen, hè? Ja, we zijn een stichting. We zijn eigenlijk ontslagen uit het idee van de gemeente om met de 5 grootste gebruikers van dit complex samen eigenlijk de bal te pakken die de gemeente ons toegespeeld heeft. En we hebben een financieel plannetje gemaakt. Nu ben je die 5 gebruikers. Dat is de seniorenvereniging, dat is een van de hele grootste. De dansvereniging Mello, de snelle shuttle, de badmintonvereniging. Dat is de VRO vertegenwoordigd, dus de overige verenigingen door Elze. Ja, en als laatste dan inderdaad de volleyvereniging. Je hebt ook een groep die zich de rest noemt. Ja, nee. Dus je moest proberen, kijk, 85%. Ja, maar goed idee. Ja, nee, ik bedoel, moest eerlijk zijn. Ja, verzin voor het dorp, verzin het voor die 4 verenigingen. Dat is natuurlijk wel belangrijk. Ja, en wat we gedaan hebben, is we hebben gezegd van onder welke voorwaarden denken we dat we dit complex beter kunnen maken, geschikt kunnen maken voor het dorpshuis en rendabel te maken en aantrekkelijk voor de gebruikers. En dan heb je natuurlijk toch evenzeer een exploitant gezocht, want je zit in een commerciële exploitant in. Wat heel belangrijk hier in het geheel is natuurlijk, we hebben een complex met een groot horecagedeelte. Daar hebben we een huurcontract mee gemaakt. Maar die hebben als tegenprestatie, doen die ook voor ons het beheer en het poetsen van het geheel, waardoor eigenlijk een kruisbestuiving ontstaat. Ja, en dat is een van de dingen waar we permanent nog op zoek zijn, om geven en nemen onder elkaar. En het zo eigenlijk kostengunstig te kunnen doen. Dat is wel belangrijk, hè? Want een exploitant die zich in alle bochten moet wringen vaak om de zaak rond te krijgen, moet natuurlijk wel een gewillig oor hebben en andersom ook. Het moet een wisselwerking zijn, hè? Dat gaat goed. Ja, dat gaat uitstekend. Ja, ik bedoel, ik heb de bus was een paar maanden bezig, dus ik bedoel. Goed, ik heb het van de 14 jaar geleden gezegd. Ja, ze zeggen wel eens de parel van de Roerstreek. Nou, hier staan een paar pareltjes achter het buffet. Dat kan ik je wel zeggen. Dat is duidelijk goed, dat is zo dings over die mensen, want die zijn door goud weer. Janne, en nu heb je 3 van dit soort modellen in Roerdalen. Maar met dezelfde achtergrond? Met exact dezelfde achtergrond. Dat zijn in Melik hebben we dat met een commerciële exploitant gedaan, met Laco. Het zwembad zou gesloten worden. Daar heeft een aantal inwoners zich bijeengeraapt en die heeft gezegd, we hebben de stichting Vitaal Roerdalen, Zwembad Roerdalen wordt dat. Wij zoeken een exploitant voor dat zwembad, maar wij zoeken er meteen bij een exploitant die en het zwembad en de sporthal en het dorpshuis pakt. En dat kwam van de bevolking? Want de gemeenteraad heeft besloten dat het zwembad toe zou gaan. Tegen de accommodaties. In 2014 heeft de raad, toen was ik nog raadslid, net voor de verkiezingen, heeft de raad een uitgangspunt geformuleerd. En wie willen we de komende jaren met het accommodatiebeleid omgaan? Daar is het 10, 15 jaar over gekald. Ik heb gezegd, ik wil met de komende 4 jaar er druk om maken. Nou, het heeft 4 jaar geduurd, maar we hebben dat voor elkaar gekregen. Maar ook het zwembad en ook in Melik is het echt weer vanuit de gemeenschap omstangen. Super, want nu snap ik ook een beetje waarom dat op een gegeven moment Melik met Berg samen is gegaan. Dan heb je durven voetballen, hè? Want dat is ook van onderhoed gekomen. Ook daar geldt weer van onderop. Hè? Dat was ook een hele schone. Ook daar heeft de raad gezegd, weer in diezelfde vergadering in januari 2014, de kosten moeten met de helft terug.
Nou, toen heb ik... Lukt dat dan, Janne? Want het is natuurlijk in elke gemeente kosten. Ja, maar dat is gelukt. En toen ben ik naar die vereniging gegaan. Ik zeg, jongens, het raadsbesluit is heel simpel. De kosten moeten met de helft terug. Want we hebben per lid wordt het veel te veel. De leden lopen terug, dat is in iedere vereniging. En toen hebben we afgesproken, nou oké, dat wil dus zeggen, heel simpel geredeneerd. Zushoevenveld, de helft van de kosten zijn er 3 euro. Toen vroegen de verenigingen aan mij, Jan, als wij nu zelf voor dat geld 4 velden kunnen oprooien, bij deze dan? Ik zeg, dan gewoon echt druk naar de rood. Ik zeg, dan maak ik met de half uur dat het raadsbesluit, hoe we zeggen, gewoon druk naar 3, dat niet doorgaat. Ze hebben aanspraken gemaakt over het onderhoud van de velden. Ze hebben geld over, voor het onderhoud, het geld dat ze overhouden, doen ze het randgroen onderhouden, doen ze de gebouwen onderhouden. En alles wat ze zelf doen, ja, dat hoeft ze niet toe te geven. Ja, een stuk met ik eens, maar nu kom ik weer in het verhaal. Waarom is in zo'n centrumgemeente, waar ik dan zelf actief ben, waarom werd het privatiseren, want dan kun je het bieden op neer, tegen ga je, omdat een hele hoop lui ook boterham verdienen binnen die gemeente, op die velden. En nu is het de laatste jaren het minder, want dat is allemaal goed besteed. Maar ik kan me het hier herinneren dat de mensen daar werkten. En dat kom ik niet in mijn boterham. Ik ga nog een stap weer. Ook wij hebben ambtenaren die zich bezighouden met sleutelbeheer, met reserveringssystemen, met badmeesters hebben. Die hebben we allemaal niet meer. En dat wordt onderdeel van het plan. Want als we kosten moeten besparen, mogen het niet zo zijn dat het alleen bij de inwoners is, dan moeten ze ook bereid zijn hun eigen vleesje snieën. En dat hebben we ook gedaan. Dan gooi je nog even, Jan, nog even de Hans, want Loes Veer zit hier bij de woensdagmiddag, 3 uur. De lokalen zitten vol met onze grijze burgers, wie we spreken. Ja, dat maar jaren geleden hadden die lui, waren die niet allemaal zo actief. Ik zie ze aan de kant Jules de Boele, ik zie ze aan de kant schilderen. Ja, dat is natuurlijk wel het juiste moment geweest dat je de basis hebt gelegd om al die gebroekers wel een goede thuishaven te geven. Of zie je het even keer? Nou, dat is ook zo. Kijk, er zijn 2 dingen die heel belangrijk zijn. En wat Veer ook meer kennen als een gemeente is, we kunnen luisteren naar die mensen. Als die mensen zeggen van, ik noem maar het, Veer hebben een wasbekje nodig in dat, en dan kunnen we hier komen schilderen. Dan komt er een wasbekje voor 500 euro. Ja, maar dan heb ik wel 4 jaar lang wel verhuurd. Snap ze? En zo kunnen ze heel veel dingen doen. Ja, dan moesten we echt goed luisteren. Ja, want de mensen kunnen overal terecht. Ja, en dus ze moest iets meer. Maar ze willen allemaal het leest in eigen dorp blijven. En dat is natuurlijk een kracht. Als ze dan iets kunnen bieden in het eigen dorp, ja, dan hebben ze een plus. Ja. Want ik ben van Hoezoet commercieel geweest, best een baas geweest juist. Econoom, ja, ik ben ook directeur geweest. Ja. Oh ja, kijk, hallo. Dus dan hebben ze natuurlijk en hier hebben ze de juiste man gevonden. Die zeggen, nou ja, wat ik vroeger voor de bottom deed, dat wil ik nu meer doen voor de gemeente. Zijn die tijd goed? Ja, zo ongeveer. Ja. Ik denk, het is misschien wel zo. Het gaat makkelijker redeneren. Ja. Nou goed, ik kan ook makkelijker de plannen maken. Ja, dat zit dan in mijn beroep. Ja, dus dat is dan wel gemakkelijk. Ja goed, en een van de dingen die ik natuurlijk ook gedaan heb, is gezegd van nou, wat zijn de instrumenten waar we aan kunnen draaien? Kijk, als hier de grootste kostenpost energie is, dan zeg ik van een vuur dat voor 3 maanden... Zonnepanelen op de dijk. Die liggen erop. Ja, ja. Maar zo moet het wel, want dan beurzen vanaf het eerste moment. Ja, en dan moest ze niet meer wachten. Want dat is natuurlijk wel eigenlijk wat er gebeurde de afgelopen maand. Dat is hier verschrikkelijk. En in een hoger tempo, als dat alleen bij de gemeente blijft liggen, gaat dat misschien in een hoger tempo. Klopt dat? Dat klopt, absoluut. Dus gaat over de gemeente geen weerstand? We hebben super ondersteuning gekregen van de ambtenaren van de gemeente. Dat zou ik ook zeggen, is de wet aan je neemt. Nee, Loes van Jan kent mij. Ja, wat dat betreft neem ik echt geen blaad van de mond. Ja. Nou ja, ik ken dich ook als een man die geeft voor zijn zaak. Maar toen was pas een jaar of 5 actief in die functie eerst zit geweest. Ik heb zo ook een Noord-Limburgs accent, hoor ik. Ik kom uit Zuijen. Ik kom uit Oorsbeek. Okay. Maar ik woon al meer dan 30 jaar hier meelijk. Ja. Nee, maar goed, als ik die dingen... Want dat is natuurlijk de basis. Hoe vind je een ideale partner? De man heeft natuurlijk zijn ervaring. Ik doe dingen, als ik dat bij Hans neerleg en Hans vindt dat de juiste mensen, dat zit al bij die 4 partijen, dan moet dat goed gaan in werk. Ik kan me de avond herinneren dat ik hier kan vertellen dat het echt mooi kon gebeuren. En Hans zat nog niet in bestuur. En Hans heeft me behoorlijk in de jas gegangen. En ik vond het heel sportief dat Elze op zijn toespraak zo. Ik heb toen gezegd... Wim is Elze gehoord, Elze is de voorzitter van de verenigingsraad. Dat wordt in eerste instantie mijn gesprekspartner. De heet met de vuurnaam? Elze Dijkstra. Oké, de heer Dijkstra, oké. Van Hoezoet en de Vries, ja? Ja, zo gaat zal het zijn. En toen heb ik ook heel eerlijk gezegd, en dat is gewoon echt, en zo zit ik ook in elkaar, dat moest duidelijk zijn. En ze vroegen, wat is ons alternatief? Want ze zaten er niet op te wachten. Hè? Ik zeg, jongens, de tarieven, de huren omhoog. Want we moeten wel die kust het roet halen.
En toen zag Elzo heel sportief, die boodschap van Jan, van mij dan, was zo helder. En hij heeft daarover gezegd, ik ga meedoen. En vrij snel daarna, een paar dagen daarna, zaten we bijeen. Nou, we hebben zelf een beetje dezelfde achtergrond. Ja, dan hebben ze een klik. Maar ook in Montfort, ook in Melk, dan moeten ze de klik hebben met mensen die het doen. En je hebt nog een paar witte plekken, of niet? In Herkenbos verwacht ik dat we het eerste kwartaal van 2019 een besloten nemen. In Posterholt verwacht ik dat we ook het eerste kwartaal van 2019 een besloten nemen. In Vloop gaan we een stap hier, want daar is nog een discussie ook met een school, met een grote hal. Ik verwacht dat we door eind 2019 een besloten nemen. Dus die andere witte vlekken... 2019. 2019. Nee, 2019 moet een besloten genomen worden. Daar word ik vol voor. Dus we hebben de helft nu achter liggen. Ja. Dat hebben we nog een aardige taak voor zich. Ja. Maar nu heet het er natuurlijk dadelijk om. Dat moet natuurlijk ook gereserveerd worden voor de toekomst. Maar dit gebouw kost natuurlijk een vermogen als zakken. En eindelijk keer een grote verboeking op te gaan. Nu te eigen of noem ik het. De cv naar de klitsen of nieuwe normen. Gebeurt. Dat zal ook gebeuren. Nou, wat Veer dus doen is gezegd hebben van nou oké, we willen in principe de huren gelijk hebben. Dat is echt een doelstelling van de stichting. Ja, dat betekent dat we echt op moeten letten op de centjes. We moeten een beetje meer verhuren en we moeten een heleboel doen met eigen middelen, met vrijwilligers. Er zijn 1100 uren aan vrijwilligers in Veermond hier gebracht om te helpen bij de verbouwing en hier met de renovatie. Ja? En dat is waarom het leeft. Het eerste verdiend. Dat is het eerste verdiend. Ja? Daar kan een gemeente niet tegenaan. Ja? En als we dat... Bij deed het dan vroeger, die 1100 uur? Werd het dan niet gedaan of werden het door commerciële partijen? Heel lang niet gedaan. Ook eerlijk zijn, want dat hebben we ook afgesproken met hun. We moeten ook een stuk in achterstallig onderhoud goed maken. Dat hebben we ook gedaan. Daar heb ik ook sappels voor gegeven. Daar hebben we voor moeten lappen. Daar is niks mis in. Daar is helemaal niks mis met. Maar op het tweede is, op het moment dat de gemeente een offerte aanvroeg, dan wist je wat er gebeurt. Daar zit er zoveel bovenop. Als ze het doen en die zijn slim, en die zeuken het ook een eigen deur op, dat hebben ze mij ook gezegd. Nou, dan kunnen ze geld verdienen. Maar er is nog een element. Maar ontkomen ze aan de aanbestedingsregels? Ja, toch? Evenzeer. Zeker. Ze zijn de stichting, ze doen het beheer en exploitatie. En er is nog een ander element wat ik dan ook... De lui die kijken natuurlijk ook even, wat is de Jan de Teulingloester, want die heeft wel een geweldige richting. Ja, maar ik heb nog één ding gedaan en dat vind ik ook. De kinderen niet alleen naar kusten kijken. Hans zei het ook heel treffend, ook meer huren is ook meer geld. Maar ook, en het woord hebben we straks in het voorgesprek besproken, parelcommercie. Ook met de ondernemers heb ik aanspraken gemaakt wie we hier om moeten gaan. Daarom ben ik ook heel blij dat ze een particulier, een exploitant, een commerciële exploitant hier hebben ingezet. Dat is in de Laco Oog. Op dat moment is ook er een gelijk speelveld door de andere horeca-ondernemers. Kunnen ze ook gaan samenwerken? Gaan samenwerken met verenigingen, met andere verenigingen. De vastloonsvereniging die hier activiteiten... Nou, en zo is het niet alleen kosten, is het ook omzet. De gemeente is hier ook huurder. Als we hier activiteiten, als we hier een dorpsgesprek hebben. En dan de volle prijs of niet? Volle prijs. Toevallig zit daar nu een cursus van de gemeente. Ja, die zitten daar in het klein kerk. En die zitten hier, iedere week zit er wel minstens één keer, minstens een vergadering of een cursus. Ik vind het geweldig dat je door de geneigd voor zegt. En ja, respect Janne voor dich, voor die ideeën. Maar nog meer respect voor de mensen die het uitvoeren. Want uiteindelijk, doe zit als je op de salarisstrook, maar hij zal het toch binnen ganz vrijwillig moeten doen. Dat is vrijwilligers. Wat? Vrijwilligers, ja. Zelfs als je met de OD's moet ze zelf te bezien. Krijg je geen bezien voor oordelen? Ik kreeg je beter, die geven die keer de bruinstof. Goed joh. Nee. Hey Hans, succes ermee. Het is toch geweldig. En ik ook Janne, succes ermee. Ja, er zitten vrienden met een paar geweldige mensen die iets aansturen en die iets uitvoeren. En het gaat alleen om de gemeenschap. Hartstikke bedankt en verzin onszelf bij TV11. Tot de volgende keer.